Deze week ben ik op paard met jonger Johannes Riepma. Hij neemt dus mee naar zijn oude en groenterp. Wie gaan deel bij een Kate. Dit ding speelt gewoon echt een enorme grote rol. Het dat spelen in mijn leven. En hebben beat midden in de oude. Ja, vis. Gauw snoekje. En sterk dat ze binnen, hè? Ik ben onderwijs naar oude voor een treffen met jonger Johannes Riepma. Wie haar oorsprutsen in de Oudhaven. Midden in het dorp waar hij binnen is. Ah, goeie. Goeie. Hoe is het? Ja, best. Daar Ja, best je. Ja, Mooi. best. En we staan hier in een mooi dorpje. Ja. Dit is echt die plak, hè? Het plak waar het wel echt boen om is, dacht ik. Dit is het plak waar ik eigenlijk bijna ben. Ja. Dat is, ik schakel wel tussen twee dorpen in. Blauwhuis en Oude wat. Ik ga hier wel werken en voetballen nog wel. Ik zit vroeger al bij het korps. Ja. Dat weer het eerste wat er maar de muziek weer, zeg maar. Ik heb wel eens lezen dat ze een keer zijn heeft van, ik ben tussen bolzet en snit te snel die ik al gaan. Dan viel ik me weer thuis. Ja, bij Nylon de snelde gauw, hè. Dat moet tussen snits bal. Dan rijd je weer op naar Wolsent en dan kom je weer in je eigen. Hè, waar je eigenlijk je hele leven nog wat omspannen. Terwijl ik rijden. Terwijl ik rijden hennen. Ja, nee, dat is echt thuiskomen. Ja, hè? Ja. Down in San Francisco, holler all the songs that go. We rennen naar de kaai van de Oudhaven. Het perfecte plak om mijn kunstdaas op snoep te vissen. Johannes, ik heb een hele snoepdoos uit mijn naam. Zo. Het is een jerkbeet, maar een beetje binnen tikken. Het is een spinnerbeet. Die kun je gewoon stadig gewoon binnen draaien. Dat is voor jou als netvisker denk ik het... Stadig gewoon. Ja, Dat klinkt stadig goed. gewoon Ja. binnen helje. En als dus kunstdaas in het wetter leidt, gaan we weer om naar de jonge Johannes. Die hier in oude de muziek ontdekte. En we hinten krijgt al even kwaad over, hè? Van plak West bijna best, plak Ja. West opgegroeid best. Eigenlijk ben ik wel een beetje in omjouwing waar van de muziek ook wel wat begaan is, hè? Oude is wel een muzikaal dorp. En dan vooral in de fanfare, dus in de blaasmuziek. Ja. Dus ja, zo ben ik hier eigenlijk wat beginnen in Oude met kunde en alles. En mijn muziek dus. Ja. En zo ben ik hier op jeugdkorps beginnen en daarna bij het Greutenkorps, hè. Zo zei dat het zo plant is, maar wel heel toevallig, want dat zal dit knaapje West had die daarmee begonnen. Nou, hè? dat is hetzelfde knaapje inderdaad. Ja. Het pak van mijn oomke, die wie vroeger ober was. En dan heb mijn beppe het nog helemaal te pas nooit, zeg maar. En dan op je concert of zo zou het geweest zijn, dan moest het in Gala. Nou ja, zo ben ik wat beginnen. Wat wie dit van jonkje? Aanwezig. Aanwezig? Ja, ik ben altijd dus aardig druk. En ik zag altijd wel wat de meesten knap. Ik word de hond dacht ik wel wat Ja, naar, zeg maar. ja. Ik vond het altijd mooi om bij mij. Nou, de heeft meesten die zitten graag bij je thuis al in. En ik zit graag in een volle kroeg, maar wel 20 maanden van me erbij. Juist. En een aantal jaar later, bandje begon. Eerst optreden in Blauwhuis, wie dat? Ja, Blauwhuis. Hoe wie dat? Hoe zei je dat eruit? Ja, in Blauwhuis voor het eerst spelen we konden zo eens noemen. En we gaan 3 keer spelen. 3 keer die zo eens noemen. Nou, dat is ongeveer een 20 minuten, dus 25 minuten. Maar de windmeester bij die zei, oh, wat kan die man spelen? Ja. Dat ja. wil ik nog. En hij is daarna, ik zei iets van, blikstender, dit is het. Ik wil de muziek in. dat vond ik echt mooi. Dat wie het echt. Spelen, op het podium, bandje. Nou, daar is het eigenlijk wel wat maar beginnen. Ja, blikstender. Je ging het erin hoor. Oh! Jongens, Vergeet me. een grauwe snoek, jong. Mooi, hè? Zo krijg ik ze, hij blijft maar kalm. Ja, hij bleef nog maar kalm. Zal ik daar die angel? Ja, dan ga ik even op een knibbels. Dan pak ik hem even uit. Ze kan volle grutter worden. Ik denk dat deze een centimeter of 64 is. Maar dit is al een prachtvisje, hè? Wat een baas. Ja, mooi, hè? Dit zijn de grote predatoren hier, Dit zeg zijn maar. de grutte predatoren, ja. Zullen ze gewoon tussen de bladen met een rond het haventje. We rieden naar Groenterp. Want daar stiert de Kate bij Johannes en zijn vrienden haast Eltse die kamer. En waar had Johannes nog regelmatig komt. Dus jong, hier is het. Dit is het. Dit is het. Nou, een idee. Nou, Ik rook het al. ja, de keut moet roken, hè? Ja, hè? Was is net een echte keut.
De Kate van... Ja, Kate de Square, hè? Zij hebben dat. Vroeger elke Kate hier een naam en wij hier een Kate de Square. Ja, je zit wel met een matenploeg. Wij hier echt wel een tijd hadden toen we 18, 20 waren. Dan weer de Kate, weer gewoon zo in een week een kortje heen. Meesten die wennen, dat we altijd super vaarlijk horen en alles mocht. Tot zijn grens natuurlijk, maar de koeien en zo wat. En ja, wij hier altijd naar squalen, dan mocht het hier naar heen. Dit ding speelt gewoon echt een enorme grote rol. Het dat spelen in mijn leven. Want je wint eigenlijk altijd. En nou ja, dat is ook mooi dat het zo geweest is. Want diezelfde maten, die heb ik nog steeds. Die heb ik weer bij hen in dezelfde leeftijdscategorie als waar ik zien heb. Ik geef mij elkaar weer een squalen. En dezelfde squalen waar ik mij hun huid of met ik op squalen zie. Ja. Ja, dat is het grappige erom. Ja. En zo haast. Ik weet niet, iedereen heeft het altijd door vergrijzing in dorpen. En dat, ja, natuurlijk, dat komt overal nog voor. En dat hebben wij ook heus wel. Maar toch ben je een heel soort jeugd die bloot je heen. Want ja, hier hebben we alles. Ja. Hier is de matenploeg. Hier, nou, mijn vrouw komt uit een orenkate, zeg maar. Die zit behad wat in de kate. Nou, en dat blijft wat vaker hier. En ja, maar die vrouwen leren wat. En dat wordt dan weer vriendinnen van elkaar. En zo zit je hier en ja, ga je nooit weer waar, no? Nee. Ja, ik weet net zo goed hoe je dat uitlezen, maar dat is gewoon een bepaald gevoel. Dit is, nou, we hier tot thuis komen. Ik ben een Fries, een goeie Fries, altijd verkouden. Als ik wat kozen heb, blijf ik het meest wel trouw. Ben het modern, ik denk haast eens wel wat behouden. En als ik verhoor mat, dan doe ik dat net zo gauw. Ta een computer koekt me eerst maar net goed zetten. Ik kreeg pas letter een mobiel, die kijk mij. Op social media zit ik wel maar net van het. Het is me alle jaar te nuver en te nij. Die hek omlaut, maar die er ooit aan nodig komen. Centrale as ik weer van die kant op zin. Jij mij niet meer, ik hou me nou maar van de domme. Omdat ik ook nooit dokken maar nou hutter ken. Het had je zin om er nog lekker van te lezen. Soms zit het mooi en soms... Johannes Bruts lonelijk terug met zijn tweede plak in The Voice of Holland. Zijn meid was aan een televisieprogramma verhoren zijn libben. Je bent een echte Fries. Ja. Libben als een Fries. Jongst in het Fries. Vind je dat wichtig? Ja, dat is voor mij heel belangrijk. Waarom? Gewoon, nou, het is een beetje uw eigen. Zo zie ik dat altijd. Ik ken echt het verschil mee. Ik ben natuurlijk een paar jaar hier in Hilversum wat omslaan. Dan merk ik gewoon echt dat die mensen heel oud zijn dus. Dat nuchtere, dat is er niet meer. Het is al hier bij het overdreven en onthoud. Nou, en ik vind gerust een beetje, kijk jou op het podium, vind ik wel mooi, maar dat overdreven gedoe. Nee, hè? Ik beziek je me dat wat voor te stellen. Hè? Een nuchtere Fries die dan in dat wereldje komt. Een beetje een neppe verhaal, om maar zo te zeggen. Ja. Hoe wie dat? Ook aan wie kan je thuis, of jongens kan je thuis. Zie je ze bij die maten in de kate. Ja, dan wie het krijgen als we het gewoon normaal en zo zitten met de web. Ja, hè? Ja, ik weet niet. Ik heb toen in het begin echt wel eens een keer gehad van, nou, het is zo'n overdreven wereld waar je dan in één keer weer even helemaal maar de 12 voeten op een groensteen of zo. Hele pad. Ja, dan maken ze een leven op televisie. En dat maakt ze net. Ik vertel gewoon hoe ik ben en waar ik waar kom, maar de televisie maakt er wat van. Die drukt die een kant uit. En je bent van hier op over de op televisie was ben die Friese nuchtere boer die maar de voice mij dat. Ja. En ja, dat neem je dan wat over of zo, ik weet het net. En hoe zie je nou waarom op die tier? Ja, machtig. Het is wel een hele belevenis. Ja. Nou, ik zeg dan wel dat het al je wat, ja, het is natuurlijk wel een nepwereldje en och ja, we weten al je net wie er komt. Nou, natuurlijk is het van tevoren ze een televisieprogramma aan het maken. Ja. Maar ja, hoe zie je erover om? Het is een jaar hier. Ik heb nog nooit zo'n snel jaar hier in mijn leven gehad. Nee, hè? Ik heb er geen spijt van, absoluut niet. Nee, hè? Het heeft me eigenlijk alles gebracht wat ik nog steeds van het waan ben. Ja. Walk in the flow over you. Ja, vis. Kijk erin, Johannes. Dat is nog maar een grauwe. Een grauwe snoekje. Wat is je, jong? Is dit mooi? En sterk dat ze binnen, hè? Wat ik een buik had, dat beetje. Ja, mooi, net. Ja. Wat is je, jong? Dit is toch prachtig, net? Wat vergeen. Dan met mijn scap net.
Shit er net los, hartstikke mooi. En dat is wel heel mooi, hè? Dan just dat echt die visken in de jest. Het zit in de winter, hoor, dat ze dan echt in die Lietse haventjes komen. Daar komen ze geer. Daar komen de wietvisjes bij elkaar, de Lietse visjes. God, wat een ding, joh. Grauwe tosken erin. Ja, mooi, hè? Bleeuw machtig mooie visken. Daar gaat er weg. Dikke snoek. Mooi daar, ja, net. Prachtig. Weer mooie snoeken. Dan er wat van. Ja, dat is net tacht, hè? Nou, ik denk ik weet het net. Hey, ik heb wel bevestiging dat het toch wel jongen is. Na je week in Biet, teken Triemstra. Hier neemt dus mooi naar Sint Jabek. Goeie!